Welkom bij het programma Gewest Friesland. Alle snijden brengen we je reportages uit het programma Van Gewest tot Gewest van de nationale televisie. Dat in de oude jaren al uitgestuurd had. En dan beginnen soms heel vier weer om. We beginnen nu weer om naar 1968 en we zijn thuis bij Johan van der Zee, die het zo'n 1968 bij Van Gewest tot Gewest hier. En wist toen nog wat die eerste reportage wie die smijtje moest? Ja. Het muziekhuis, het hele bloempje, treedt op in het Holland Festival. Zullen we eens even zien? 15 jaar geleden leek de Friese plaats Harkema op einde geen toekomst meer te hebben. Het Economisch Technologisch Instituut Friesland nodigde de bevolking uit zich op een andere plaats te gaan vestigen. De bevolking heeft daar geen gehoor aan gegeven, integendeel. In de particuliere sector is enorm veel gebouwd in Harkema. Vaak bouwden de mensen hun woningen zelf in hun vrije tijd. De plaats heeft nu dan ook ruim 3300 inwoners. Er is industrie naar de plaats gekomen. In de kantine van een overhemdenfabriek repeteert soms 3 maal in de week de christelijke muziekvereniging Het Heidebloempje. Dat is nodig, want dit fanfare-orkest geeft morgenavond met 3 andere korpsen een concert in de Harmonie in Groningen in het kader van het Holland Festival. Geen beroepsmuzici, gewoon mensen uit het dorp. Een metaalbewerker, een timmerman, een onderwijzer. Wie kan er nou eens iets van zeggen? Zit. Het bloed loopt door de aders heen, dat is goed, jongen. En niet vergeten een melkboer maken deel uit van dit muziekkorps dat in de super-ere-afdeling speelt van de Christelijke Bond van Harmonie en Fanfare-orkesten in Friesland. Natuurlijk, men moet een goede dirigent hebben om zover te komen. De heer S. de Boer uit Leeuwarden is een goede dirigent. Hij heeft zijn opleiding onder andere in Engeland gehad, het land van de korpsmuziek. Hem vroegen we hoe het Heidebloempje het niveau goed voor een Holland Festival gehaald heeft. Dat komt ook omdat de muzikanten buitengewoon ijverig studeren. Het tweede punt is dat men juist met de opleiding zeer select werkt. Iemand die dus onvoldoende muzikaliteit bezit, komt niet in aanmerking voor een opleiding. Het thuisstuderen is zeer intensief, niet alleen op techniek, maar ook op toonkwaliteit. Daar wordt buitengewoon door de muzikanten zelf ook op gestudeerd. Zodat dus de klank van het totale orkest inderdaad wel kan voldoen aan de eisen die men voor een dergelijk gebeuren stelt. Het 30-ledenen tellende orkest studeert op een van de nummers die morgen op het Holland Festival gespeeld zullen worden. Ja, dames en heren, vanaf 24 gaan we het weer opnemen. Nu. We gaan even terug naar 27. De kleine trom begint u direct niet sterk met die triolenfiguur. De bevolking van Harkema op einde mag trots zijn op haar Heidebloempje. De belangstelling bij een optocht van korps en tamboers door het dorp getuigt van de belangrijke plaats van een muziekkorps in de dorpsgemeenschap.
Het heidebloempje. Hoe moeilijk weer dat, Johan? Heel moeilijk. Ja. Ja. Die eerste dingen. Ja. Nou, een van de dingen die ik had dus... ik ben in april 68 bij Van Gewest tot West gekomen. En dan werd ik gewoond dat stage moest bij het journaal. Dus ik had een maand bij het journaal stage doen, meestal met Wiebo van der Linden. Die weer doen een verslagjouwer bij het journaal. En een van de dingen die hij tegen mij zei, de cameramensen zijn heel belangrijk. En er zijn een paar die moet je meteen naar huis sturen, want die kunnen het niet. En toen neemde hij de namen van een cameraman, die ik dus kwam in... Wie oudskoot mij Van Gewest had gezegd. Ja, dat, nou, nevens hem. Daarna heb ik een heel soort onderwerpen met deze man maken. Maar dat wie net een man die voor het journaal de ding van moest. Want dat wie wap. En zeker Wiebo. Ik geloof maar Wiebo bovenop op het provinciehuis in Den Haag stien van bij de Rutte-demonstratie. Die vleeg oorlog dwars doorheen. En dat die deze cameraman net. En dat wie hier niet het ding rustig dwars moest. En het dan ook heel goed die. We hier een bus vol jocht. En dat is alle jaar uithellen op het plak met het muziekkorps aan het repeteren wie. We zijn door het dorp gegaan met het muziekkorps. Ik geloof dat het de enige keer weer in een bus. En op die bus weer een loodspreker. En dan koest het meest een tas spreken. En toen had ik vregen, wil je hem net in de camera zien? Ik ga dat daarna nooit meer dienen. Want dan beginnen ze al je te wijven en in de camera te zien. Maar dat zit me natuurlijk altijd herinneren. Het is net het allereerste programma dat uitgestuurd is. Nee, het is netter, maar het weer de allereerste keer dat ik een onderwerp maak. Maar toen het jongen hier, wie is toen op dat moment tevreden? Nee. Nee, want je weet dat je zelf fouten maakt. Ach ja, dat bloot. Dat bloot natuurlijk altijd. Ja, en is bij een orkest net dubbel zonde omdat je weet dat het lood net zo goed is als dat het wijze maar te zoeken. Nou, en als het dan van de radio komt, wat er vol meer aandacht besteed wordt aan het opnemen van het lood, is dat heel moeilijk. Ja. En maar zo'n muziekhuis, maar ja, in die streek zijn natuurlijk al heel van die poer beste muziekhuizen. En deze niet in het niveau, dat is in het Holland Festival. En dat wil ik eigenlijk een beetje vertellen. Zo van, wij kennen hier ook wel wat. We staan toch ook een beetje de ambassadeur van zijn provincie als dat is. Ja, maar dat zijn we even uitbreiden. Want in volle letterjaren krijgen we nog meer over de cultuur in Friesland van gewest tot gewest. En dan gaat het namelijk over het herenakkoord. En dus komt het landen bij het Fries Orkest. De bedoeling is dat dit aangeboden gaat worden aan alle vaste commissieleden van de WVC. Die dus in de commissie zitten die over ons lot gaan beslissen. Want je kunt die mensen met papieren gaan bestoken. Alle dagen krijgen ze pakken papier binnen. Ik dacht, ik doe dat eens anders. Ik laat eens horen wat het orkest hier werkelijk speelt. Want er wordt over die regio-orkesten vaak zo denigrerend gesproken. En ook als het de heren politici uitkomt, dan worden er meteen negatieve dingen gezegd. Van artistiek heeft het niet zoveel te betekenen en dat soort verhalen. Nou, hier kunnen ze het horen dat dat wel wat te betekenen heeft. Kunnen wij het ook horen? Jazeker, ik zal hem aanzetten. Ik vind het een schandaal als zoiets verdwijnen moet. Hè? Dat is onverteerbaar. Vandaar dat de Friese razend zijn geworden. En terecht, hebben ze gelijk in. Er vertrekt hier gewoon alles uit die provincie. We houden totale kunstuitverkoop. Ik snap een gedeputeerde dan ook niet, zoals Johanneke Lienburg. Die staat gewoon de hele portefeuille uit te verkopen. Die heeft straks niks meer over. Museum voor Moderne Kunst, dat wil ze graag. Vrijdag 17 februari wordt Noord-Nederland opgeschrikt door een opzienbarende ruil. Het Fries Orkest en alle hogere kunstopleidingen gaan naar Groningen. Daarvoor in de plaats komen nog meer lerarenopleidingen dan er al zijn en de hogere agrarische school naar Leeuwarden. Friesland is tenslotte een agrarische provincie. Dat blijkt ook op de dag dat wij in Leeuwarden filmen, woensdag 15 maart. Boze boeren laten met tractorgeweld weten dat ze meer geld voor hun producten willen.
Dezelfde dag is Gerry Jetten thuis aan het werk in Leeuwarden. Want daar heeft ze een baan en zit ze 's avonds op de Academie voor Beeldende Kunst. Die gaat dus weg. Zo staat het in de overeenkomst. Je kunt simpelweg de Friese kunstenaars niet naar Groningen toesturen. Wij horen hier, in deze provincie, wij horen hier in onze eigen scene thuis. En dat kun je niet zo even overhevelen naar Groningen, dan verdwijnt dat hier. En als ze tegen je zegt van, nou stap maar op de trein, want je bent binnen een uur in Groningen. Nou, ik denk dat het zwaar vermoeiend is als je 2 uren per avond in de trein moet zitten. Ik werk overdag en dan, ik ben nu om 5 uur thuis, dan zou ik 5:30 op de trein moeten, ben ik 6:30 in Groningen, ga ik tot 10 uur door. Dan kan ik om 10:30 of 10:20 weer op de trein en dan ben ik om 11:20 weer hier. Dan kan ik niet 's morgens om 7 uur elke morgen weer op mijn werk zijn. De boeren zijn nog steeds aan het demonstreren, met donderend geweld. Friesland is tenslotte een agrarische provincie, waar straks dus een vergrote hogere agrarische school zal zijn, omdat de Groninger opleiding erbij komt, onder protest. Wij treffen in een grote boerderij, die niet meer als zodanig dienst doet, een restauratietimmerman aan die zich mateloos ergert aan de cultuuruitverkoop in Friesland. Dit is een bekonkele voest. Tenminste, die indruk leeft bij erg veel Friezen, denk ik. We hebben zaterdag in Heerenveen hebben we actie gevoerd om zoveel mogelijk handtekeningen te verzamelen. En de reacties over het algemeen waren erg positief. Mensen vonden echt dat het niet moest verdwijnen en niet alleen het orkest, maar ook de opleidingen. Het conservatorium. Ja, praktisch iedere dorp, iedere muziekvereniging heeft min of meer betrekking met de Muziekpedagogische Academie, wat dan nu de conservatorium is. En het Fries Orkest ook. Enorm veel binding met heel Friesland, zeg maar. Het is nog steeds woensdag 15 maart. Voor het Oranje Hotel in Leeuwarden wordt gedemonstreerd. Studenten van de Academie voor Beeldende Kunst en vrienden van het Fries Orkest wachten op minister Brinkman die dag op werkbezoek in Friesland. Opleiding moet. Echt Maar de opleiding als zodanig blijft wel. Dus degenen die zich willen laten opleiden, die kunnen dat toch ook doen? Ja, niet bij een avondopleiding, als je overdag een baan hebt. Gewoon opleiding. Ja, gewoon opleiding. Maar als je overdag een baan hebt. Maar ook avondopleidingen blijven. Toch? Ik bedoel, het opleidingssysteem als zodanig. Hoe wil je dat dan doen? Goed, we gaan nu naar binnen, want dan gaan we... De minister heeft haast. Hij moet nog een persconferentie geven. Andere onderdelen gebeurt. Er zit evenwicht in de afspraak. En dat betekent dus dat Groningen en Friesland beide bediend moeten worden. Anders zou het geen faire deal zijn. Dat is van mijn kant ook nog eens bevestigd dat dat het kenmerk van het akkoord is. En vandaar dat ik al tegen een van uw collega's van de week in een interview heb gezegd. Ja. S'avonds gaan de studenten van de Academie voor Beeldende Kunst gewoon naar school. Ze zijn niet de enigen met een onzekere toekomst. Want ook de opleiding tot muziekdocent en die tot docent drama zullen volgens het akkoord vertrekken. Het conservatorium gaat naar Groningen. De dramaopleiding dreigt helemaal te verdwijnen. Daarvoor in de plaats komen dus de Groninger afdelingen van de Hogere Agrarische School en van de lerarenopleiding naar Leeuwarden. Het protest in Groningen is net zo groot als dat in Friesland. Maar Provinciale Staten van Groningen zijn al akkoord gegaan. De Friese Staten beslissen morgen. Nou, ben benieuwd. Het is donderdag 16 maart als 2 commissies uit de Friese Staten het onderwerp bespreken. Een soort voorbereiding op de beslissende vergadering van morgen. Niemand is tevreden over de procedure, die is niet democratisch geweest. Maar er lijkt zich een kleine meerderheid af te tekenen voor het akkoord. Het ging toch al niet goed met het orkest en de kunstopleidingen. Nu komt er tenminste nog iets voor terug. Als dat komt.
Die zekerheid willen de statenleden wel hebben. Er komt een alternatief op tafel, maar dat maakt weinig kans. De minister heeft gezegd, het hele pakket of opnieuw beginnen. Slikken of stikken dus. Dit is een verschrikkelijke zaak. Mensen willen gewoon niet luisteren. Niet luisteren naar argumenten. Ze komen zelf met valse argumenten in de kranten. Het is ook net of een Leeuwardenkrant totaal de andere kant op staat te draaien. Vroeger in vorige acties waren ze altijd met dat orkest mee. En nu, terwijl er zo'n heel kunstenpakket verdwijnt, mondjesmaat lees je wat in de krant. Ja, de eigen advertenties die de mensen dan allemaal gezet hebben. Honderden advertenties. Ook zelfs uit het buitenland. Een dirigent die hier vroeger voorgestaan heeft, Libor Pesek. Die man die was helemaal geëmotioneerd. Die snapte niks van dat een land wat rijk is zoals Nederland is, 0,6% voor zijn kunsten uitgeeft. Hij zegt, bij ons in Tsjechoslowakije, wij geven 4-5% van het nationale inkomen geven daaraan uit. Mensen snappen er niks van. Nog even terug naar de statencommissies. In een uiterste poging de statenleden tot andere gedachten te brengen, neemt een inspreekster de opbrengst van een handtekeningactie mee. Als dat zo is, dan geloven wij niet meer in de politiek. Eigenlijk vinden we het beschamend dat wij hier moeten opkomen voor deze zaken. Wij verwachten dat van onze volksvertegenwoordigers. In alle partijprogramma's staan prachtige hoofdstukken over cultuur. Vroeger werd het cultuur aan het volk gebracht. Moeten wij nu onze bestuurders de cultuur brengen? Statenleden, wij doen een klemmend beroep op u. Laat dit stuk cultuur in Friesland blijven. Ik zeg u dit uit naam van 21.800 inwoners van onze provincie. Maar ik kan u verzekeren dat wanneer we meer tijd voor onze actie gehad hadden, we u een veelvoud van deze kaarten hadden kunnen aanbieden. Statenleden, hou Friesland mooi, hou Friesland leefbaar en hou Friesland cultureel. En we willen u hierbij dan graag de kaarten overhandigen. 21.800 handtekeningen tegen cultuurverarming. Een meerderheid van provinciale staten hoogstwaarschijnlijk voor. 21.800, zei u geloof ik. 1800. Ja. De minister blijft overtuigd van zijn akkoord. Het is niet alleen voor ons ministers van belang dat het hele bouwwerk overeind blijft. Maar ik denk dat het zaak is ook voor de Friezen en de Groningers dat men zegt, oké, de deal nemen we, maar dan natuurlijk ook alles. Dan moet ook de concentratie van de agrarische opleidingen hier komen. En dan moeten die 50 speelbeurten van het orkest in zijn verschillende bezettingen ook daadwerkelijk hier gerealiseerd worden. Als dat de voorwaarde is, dan zeg ik, dan doen de staten geloof ik een heel verstandige uitspraak. Dus u zegt een beetje dreigend eigenlijk tegen de staten, jullie moeten dit aannemen? Ik zeg heel vriendelijk, het zou heel verstandig zijn als de staten het zouden aannemen. Het Herenakkoord in 1989, minister Brinkman, dat had nog een heel opscoorjongen in de provincie, al in het dorp, maar een mannen. Maar het was wel een leuke mannen van je. Maar ja, dit hier toch nice eigenlijk? Dit weer nice. Ja. En daar was wel eens een beetje, wij winnen geen actualiteitenrubriek, want die winnen er wel. Maar we proberen toch de dingen die spelen in de provincie te doen. Een beetje op uw manier. Maar, maar dit weer achter het nieuwsitem. Ja, in feite wel, maar die dingen het net. Nee. Dus, een minister gaat natuurlijk echt net zo vaak voor de Kamer. Dus dat vond ik echt wel... ik zeg die felle eren van die man van me. Die ging tot een hotel en even mee. Ja. En daar heb ik hem door, daar wie hij en daar kon ik hem dan even... daar heb je wat acties bij en zo. Ja. En zo mooi die scène van die laatste trein in Greens. Dat vond ik heel mooi beeld maken daarvan. Ja. Dat ik maar zeggen. Maar de koers de scène, dat stond in al die jaren nog een heel soort leert hier om zo'n onderdeel te maken. Ja. Maar hoe leerde je dat? Ja, door het te doen. Van een cameraman, van een collega die het langer hier, van de man die toch 2-3 dagen maar eens te monteren. En heel belangrijk, de filmcutter.
Het is no sa oors. Ik bedoel, wij moesten wachten tot het ontwikkelen weer. Dan moest het patiënt, dan moest het gelijk leggen. Dus dan moest het bloed en het beeld moest precies bij elkaar passen. Dat verroem ik wel eens. Dan moest het weer opnieuw. En de Sistingse montagekamer, dat is 2-3 dagen om zo'n onderwerp van een minuut of 10 te monteren. En dan weer er heel die discussie. En doe ik nog mijn computer monteren? Hè? Ja, ik doe het nog zelf. Ja, je staat maar gewoon in die jaren. Ja, dat weet ik net. Er is echt een soort ontwikkeling dat de verslagjouwer alles doen had. De camera en de montage. En daar ben ik het net zo bot mee eens. Want er zijn orenvakmensen die dat vak beter verstaan en die er mooiere dingen met doen kunnen. Want één man kan net alles. Ja. Dus je takken weekend naar proeven vanuit de reportages van Gewest dat Gewest die maken in het programma Gewest Friesland.